Mijn naam is Anneke Verhelst, gids voor Gidsenteam Zeeuws-Vlaanderen. Iedere week vertel ik u in het kort iets over de bijnamen van de inwoners in de kernen van West-Zeeuws-Vlaanderen. In Sint-Kruis staat een kerk zonder toren, zonder spits. En die kerk die lijkt eigenlijk wel een beetje op een peperbus. Vandaar dat de mensen in Sint-Kruis ook wel de peperbussen genoemd worden. Sint-Kruis. Peperbussen. Peperbussen schone toren, worden hier wel op dit geschoren. Klinken tijdenburs gesnater. Van je kaaien zonder water.